Dries van Kuik, geboren in 1909 in Breda en gestorven in 1997 als Colonel Tom Parker. Brabantse helden. Breda was te klein voor hem. Breda was gewoon veel te klein voor hem. Over grote, bijzondere Brabanders. Morning. Hi, good morning. Welcome to the Colonel's house. In kleine kring wereldberoemd, maar onbekend bij het grote publiek. Eddie Arnold, Hank Snow en natuurlijk Elvis, de grootste muziekhelden. Allemaal begonnen als kleine jongens hier in Nashville. Maar er is één man die ze groot heeft gemaakt. De grootste popmanager aller tijden. Colonel Tom Parker.